In oktober 2006 werd de 51-jarige Marinus Ooms van Houwerwijk deervoeren in zijn wenning. Hij is met een mes om het lippen gebracht. 3 jonge mannen worden veroordeeld. De haatverdachte krijgt 18 jaar cel. Dat hij daarna in weerloze toestand geboeid en getaped mishandelingen heeft moeten ondergaan om vervolgens na een fatale messteek langzaam dood te gaan door verstikking en bloedverlies is een situatie die met geen pen te beschrijven is. Zijn we het leven van mijn broer op een gruwelijke manier genomen. En die beelden die staan me, wat ik me bij voor kan stellen, nog heel goed voor de ogen. En ja, dat zal ik ze in ieder geval nog heel lang kwalijk blijven nemen. En ja, dat moet slijten. Nou dik 10 jaar na het drama in Houwerwijk zochten we Peter Ooms weer waarom bij het huis van zijn broer. Dat intussen al meerdere bewoners onder dak joen had. Ik had net wel even het gevoel van, ja, je bent weer op een plek waar je eigenlijk liever niet wilt zijn. Peter Ooms en zijn zus Wilke zochten uit eigen beweging 2 van de 3 dierders op in de cel. Dat wie in augustus 2012. Confronterend, veel huilen, veel emotie van hun kant. Maar Wilke en ik zijn er snel overheen gestapt en hebben gezegd van, wij willen het niet meer over het misdrijf hebben. We willen geen tranen meer zien. Wat gaan jullie met je leven doen? Want dat is belangrijk voor de rest van de maatschappij. De moeting tussen dierders en slachtoffers ging net om het verliezen, maar hoe het elke niet zijn toekomst zocht. En hoe het je verder matte. Heeft het gesprek met 2 van de 3 daders jullie verder gebracht? Jazeker, het gesprek heeft ons zeker verder gebracht. Omdat je gewoon anders gaat kijken naar toch ook slachtoffers van hun jeugd. En in die zin van, jongens, jullie gaan verder met je leven en maak er nog wat van. En ja, vergeten doe ik het nooit wat er met mijn broer is gebeurd. Nooit. Maar je kunt mensen wel vergeven. En ik denk dat je dan pas echt verder kunt met je leven. En dat hebben jullie gedaan, vergeven? Ja, vergeven hebben wij deze 2 jongens wel, zeker. Peter Ooms is nu 56 en woont in Nijverdal. Zijn leven is bot verloren door het peteer met de dierders. Anders in het leven staan en met niet te veel meer achterom kijken wat gebeurd is. En dat er ook meer compassie is naar hoe het leven in elkaar zit. Kijk, het heeft mij heel wijs gemaakt, deze les. Maar ik kijk nu met minder argwaan naar de maatschappij terug. Makkelijk wie het net om de man die zijn broer om het leven bracht ha in de eigen te zien. Maar het had reinig in het werken. Mijn boodschap is eigenlijk van, als het in uw vermogen ligt om met mensen, met daders, met de dader van het misdrijf aan te praten gaan en u heeft daar zelf enig gevoel van, doe dat, want het gaat u zoveel meer brengen. Zelfs al heeft iemand je broer vermoord. Ik denk dat verbroedering op de lange duur het overwint.